Dank u wel. Dank u wel. En goedenavond. Dames en heren, de man waarvoor het hele leven één avontuur is. We hebben een tête-à-tête met de heer Peter Faber. Peter Faber. Wat een gejuich. Allemaal Amsterdammers? Amsterdammers? Ja. Oh. Nou, niet allemaal, maar wel speciaal voor jou. Maar ik mis iets, Peter. Mijn hond? Ja, Buffel. Ja, nee, maar die is getraind, die blijft achter de camera. Als hij te vaak een scène moet overdoen, heeft hij geleerd, dan gaat hij beven en dan weet hij als er een camera is en dan hoort de camera, actie, stilte en zo. En dan gaat hij meteen achter de camera. Want bij de opnames normaal neem ik hem mee, ja. Ze mogen alles van je afnemen, maar Buffel niet. Ja. Ik kwam net een tijd geleden terug op Schiphol en toen verwelkomde hij me. En ik maakte het foutje om mijn hurken te gaan zitten. En die hond die vloog over me heen. En ik moet zeggen, was toch, behalve dat ik blij was terug in Nederland te zijn, was ik wel heel blij Buffel te zien. Al was het een koekblik zonder heupen geworden, want ze hadden hem volgeplant. Eet. Peter, wij weten met z'n allen dat jij enorm veelzijdig bent. En die veelzijdigheid, die komt voort, denk ik dan, omdat je aan iets begint zonder dat je weet eigenlijk waar het op uitdraait, hè? Is dat zo? Zeg ik dat goed? Of? Ik begin er niet als ik erin geïnteresseerd ben. En ik ben nogal leergierig. Dat heeft te maken met mijn verleden. Kijk, je hebt mensen die hebben, om het even simpel te zeggen, die hebben een opvoeding. Die zijn bijvoorbeeld in een kweekkast tot een mooie roos. Hè? Die kunnen alleen maar in een bepaald klimaat gedijen. Wat mij betreft, ik ben een soort wilde plant, om het even mooi, wat zeg ik dit mooi, een soort wilde bloem. Zullen we het op kakken? En in elk klimaat kan ik gedijen, maar ja. Ik moet wel steeds onderzoeken, wat is hier voor mij te leren? Dus, als ik iemand zie tap dansen, daar was ik vroeger gek op, en dan denk ik, nou, dat moet iets zijn dat ik dat ook kan. En als ik denk, ik kan het, dan train ik me suf, net zoals ik het kan, ja. Je zingt, je danst, je jong leert, je bent acrobaat, mien, maar imiteer je ook. Dat heb ik gemist. Kun je mensen imiteren met stemmen? Nee, niet, ik kan wel hun sfeer imiteren. Maar want jij zegt net, je kan zingen, maar ik heb muzikaal een blinde vlek. Dus ik heb iets. Want ik ben ook pianoles genomen op 35. Dus ik dacht, als je kan leren jong leren, dan moet je toch ook kunnen met die noten en spelen. Maar dan klinkt het alsof ik met een hamer op een spijker sla. En pas als ik het helemaal vergeet, dan wil het wel eens muzikaal klinken. Het lukt je altijd. Bijvoorbeeld dat jong leren. Maar het is dan niet alleen het jong leren, wat jij in een boekje leert. Nota bene. Ja. Maar dan voeg je weer iets toe. Zullen we eens kijken naar een soloprogramma van jou waarin dat duidelijk wordt? Ja. Een optimist. Ah, tente. Ah, maar ze heeft wel mijn koffer ingepakt, hoor. Dat doet ze zo mooi. Ik laat even zien wat erin zit. Ik ben ook altijd benieuwd. Er zit altijd een surprise in. Nou, moet je nou kijken. Kijk nou eens, kijk wat ze erin gedaan hebben. Zie je dat? Leuk, hè? Gewoon attent, omdat ze weet hoe ik erover voel, hoe ik erover denk. Vitamintjes eronderweg. Sinaasappels trio los vitaminos. Zie je dat? Dat ik lekker tranquilo blijf. Oh, er zit een sap in. Initiativo, een temperament. Initiativo. Nervoso. Brutalo, bravo. Spierballo, pop. Edipillo. gracioso. Achterbakso. bravo. Oh. Het is alleen maar om tranquilo te worden, hè. Een kus. Amore. Acrobato. Hop. Bravo. E Cruyff. E bravo. Ja, nou klapt hij er doorheen. Hè? Je hoorde niet wat ik zei. Ik zei Cruyff. Hey, bravo. Magneto. Crucifixo. egoïsmo. Hebben. vinito. Bravo. Hey. Maar Peter, hoe ontstaat zoiets nou? Nou, ten eerste, ik wil dat jong leer onder de knie krijgen. En in het begin denk je, dat leer ik nooit.
En ik speelde die solo-programma's en dan oefenen in het toilet, want dan kunnen de ballen niet wegrollen, behalve in de pot kunnen ze vallen. Maar... En op een gegeven moment, na 3 maanden, lukt 1 ding, nog 1 ding. En op een gegeven moment kun je die ballen kun je ze in de lucht houden. Maar als je het kunt, ja, dan kun je nog niks. En dan denk je, ja, ik heb moeilijk van die mensen laten zien van, kijk, mij nou eens met ballen kunnen gooien. Dus, en dan moet er een verhaal bij komen. En toen kwam ik op die sinaasappels. En nou, sinaasappels, vitamine, trilos, vitaminos. Het is, ja, het is onzin. Nee, maar... Het is enig, het is ja. Het enig. Want wij, bijvoorbeeld, de ladder. Ja. Schitterend. Wat was er eerder, de tekst van het nummer of de ladder? Nou, eerder het verlangen, ik dacht, ik herinner me vaag iets, dat vroeger had je van die variété-shows, hè? Dus dat mensen uit variété, in, ik geloof in de weekendshow met Johnny of Rijk, ik moet het ergens gezien hebben. En ik dacht, dat zou ik wel eens willen leren. In een ladder lopen, dat is wel prachtig, als je in een ladder zo heel hoog in een ladder kan staan, ja. Zonder je vasthouden. En toen liet ik een ladder lassen, zwaar staal, ik dacht, dat moet stevig zijn, een beetje goed hoog ook. En ik die ladder maar... De vloer was uitgezaaid, uitgebeten van het zweet in die studio. En tot ik die van Peppi en Kokkie, Herman Kortekaars, over de telefoon sprak. Ik zeg, Herman, je hebt toch wel eens gezien dat iets in het circus... Wat is het geheim daarvan? Want na maanden kon ik het nog niet. En toen zei hij, nou, je moet het in je hart houden. Je moet in het hart, net als stelt lopen, je moet het bij je houden, die ladder. Mooie term, in het hart houden. Hè? Ja. Dus ik 's nachts om 2 uur naar die studio toe. Het lukte niet meteen, ik viel even goed alweer. En op een gegeven moment kon ik het, maar dan heb je weer het hele geheim, je kunt het, en dan kun je nog niks, net zoals praten, daar gaat het op een gegeven moment toch om, iedereen kan praten, maar wat zeg je? Ik ben er wel achter gekomen dat mijn aard, mijn natuur is heel speels. Voel jij je in een rol, dan niet zeker, die rol is van A tot Z, is die voorgeschreven, die zit in een kader. Zullen we eerst even kijken, dan kunnen we daar, Max Havelaar, want je hebt zoveel films gemaakt, ja. Maar daar zit nog een leuk verhaal, omdat je daar weer paard rijdt. We kijken even naar een film van Fons Rademakers uit 1976, samen met Krijn ter Braak, Max Havelaar. Waarom werkt het volk hier? En niet op het veld, zoals het hoort? De regent. De regent! Heeft hij recht op extra werkdagen? Nee, dat niet. Maak er een eind aan. Nou! Goed. Doe ik het zelf. Jalla! Mingir! Meneer! Wacht! Alsjeblieft, kalm! Doe het kalm aan met de regent! Waarom is het volk? Mengapa begitu? Banyak rakyat memotong rumput. Siapa yang memerintahkan tanpa izin saya? Saya yang memerintahkan. Dari dulu sudah begitu. Maar meneer Havelaar, alle vorige assistent-residenten hebben het toegelaten. Tuan tidak berhak. Memotong rumput di kebun Tuan. Dan karena itu sama-sama terlantar. Dan karena itu ada kelebaran di lebak. Saya minta Tuan menyuruh pulang orang-orang itu. Baik, saya menyuruh mereka pulang, tapi sekarang sudah sore. Kalau saya suruh mereka pulang sekarang, mereka toh tidak bisa bekerja lagi di rumah. Apakah mereka boleh menyelesaikan pekerjaannya? Stuurt u die mensen even weg? Ja, maar ik kan... Stuur ze weg! Ik wacht op wat u doet. Ja, want dat paardrijden... Ja. Nooit gedaan, nooit op een paard gezeten. Jij nam gewoon aan dat je dat kon. Fons vroeg aan mij, Peter, je moet ook paardrijden in Indonesië. Vroeg je hem tevoren, is het, nou, dat kan ik wel. En genoeg cowboyfilms gezien. En, en in je verleden... Ja, in je hersenen zit die herinnering, tot 50 jaar geleden reed iedereen paard, of moest het kunnen. Dus ik dacht, nou, dat kan ik ook rustig zitten en dan gaat het wel. Dus op de eerste dag van de opnames was een lang wegje, 200 meter. En er stond een groot paard en een belangrijk kijk aan de Indonesië erbij. Ik moest op het paard zitten. Het paard stond wel met zijn kont naar de camera, die 200 meter verder stond. En ik zit in het paard en door de walkie-talkie kraakt van actie. En het paard wordt omgedraaid en wam! Als een raket schiet het weg. En toen heb ik wel ontdekt dat als een paard op hol is of galoppeert, dan zit je heel rustig. Net de zee, op een goede surfplank zit je eigenlijk. Niks aan de hand, maar de hoed, alles, kostuum waaide. En
En recht op de camera, waar ik ook trok, er gebeurde niks. Ik dacht, nou, dat wordt mijn eind. Dat was een weg met kuilen. En op die weg, in die buurt althans, gooide ze alleen de kuilen dicht als je er niet meer omheen kon lopen. Dus hele diepe kuilen. Ik dacht, nou, dit is het eind van Max Havel en Indonesië. Recht op de camera. Kamer wordt weggesleurd. Het publiek stuift weg. En op het eind van de weg is een soort huisje. Ik denk, ik loop als een mug te pletter. En dan wees ik een bruine schim. Die duikt in die kop. Ik dacht, nou, die is verbrijzeld. Maar een jongen die gaat aan de paard hangen. Paard stopt en ik kom eraf en fonsen naartoe. En, oh, oh, oh. En wat bleek nou? Het waren, in Indonesië heb je geen gewone paarden. Alleen maar racepaarden. En ze hadden een paard. Ik wou een groot paard hebben. Ijdel. Ik dacht, ik wil een groot paard. Hij is een racepaard van de renbaan. Dus het paard draait om en waf. En dan krijg je zo'n lullig paardje op, uiteindelijk. Dat je bijna ja, met je voeten... Je springt er bijna overheen, hè? Zag je ja, dat? Ja, ja. Maar dat verhaal van je motor, Peter. He? De motor. Dat je moet een ja, zeilen spelen. Dat is ook zoiets. Dan denk ik, ja, zo'n paard. Dat kleine paardje, daar kon ik goed mee overweg. En dat ging allemaal prima. En maar motorrijden, dat... In die film ook van de Volkswagenmakers? Mijn vriend, ja. Moest ik in een Harley kunnen rijden? En ik zeg tegen Volks, ja, dat lukt wel. En ik kreeg de allernieuwste Harley. En die dealer die zegt, nou, zult u nu even rijden? Ik zeg, nee, het wordt vanavond wel. Ik dacht, ik moet niet die man erbij bestaan. Want ik wist er de wallen van starten en schakelen. Dus ik s'nachts vanaf Brussel, werd gefilmd, naar Amsterdam. S'nachts op en neer. En op die snelweg ging prima. Ik hoefde ook niet te stoppen. Het was stil op de weg. Dus ik zie me ook in de Rijnstraat bij de Utrecht zeggen, hup, en weer terug naar Brussel. En volgens de volgende dag, nou, ging het? Ja, ging goed. Nou, tijdens de opnames, de camera staat daar. En ik moet vlot... Als die oplichter aankomt rijden op de camera en zo voor de camera, hup, zo de garage rijden met allure. En ik rijd flink hard. Ik maak de bocht en ik glij finaal onderuit. Ik schuif op die camera af die weggerukt moet worden. Paniek, want iedereen dacht, die heeft dus een verbrijzeld been. Maar ze hadden geluk van die beugels. Dus het is goed afgelopen en de volgende dag moest ik in het spitsuur van Gent rijden. En ik had die machine niet in mijn lichaam. Dus met het jong leren, weet je, als ik maar lang genoeg oefen... Op een gegeven moment dan heb ik het in mijn lichaam. Dat is ook zo, je verleert het nooit meer. Zo'n stepdansen of die ladder verleer je nooit meer. Maar zo'n motor, in een te korte tijd moest het in mijn lichaam krijgen. Lukte niet. Met gevolg dat ik in het spitsuur echt totaal als een Hollandse pipo. Met een ding tussen de auto's, viel dingen, afslaande motors. Een scènetje van een minuut duurde 3 dagen, geloof ik. Maar kijk, dit is dan puur omdat je gelooft erin en je denkt het te kunnen. Ja. Maar voor dokter Vlimmen, voor de bevalling van het kalfje, daar heb je het ook al voorbereid. Ja, dat is een voorwaarde. Ik zeg, ja, ik wil die film wel doen. Maar dat is vaak met films bij mij, dat ik alleen maar iets aanneem als ik iets kan doen. Dat ik iets van leer, of dat ik er bijvoorbeeld een scène die ik nooit gespeeld heb. Dat kan een reden zijn voor mij om een film aan te doen. Dus het is ook... Dus ik let niet zozeer op de kwaliteit, nu wel, maar ik nu meer. Maar als ze mij vroegen dat, goh, als zij denken dat ik een talent heb, dan doe ik het als er iets in zit wat ik de moeite waard vind. En bij Vlimmen zei ik, oké, ik doe het als ik alles zelf mag doen. Ja. En die professor van de veeartsenijschool in Utrecht of zo, die zei, oké, ik leer het je. Dus ik stond op een kartonnetje te snijden met een scalpel en hechten daar snijden en hechten oefenen. Maar toen je die koe moest doen, tel ik kan niet tegen bloed. Hoewel, als ik het zelf, iemand die een ongeluk heeft, kan ik heel goed helpen. Maar als ik passief zit te kijken, dan denk ik, weg met die handen. Laten we eens kijken naar die schitterende scène. Guido Pieters was de regisseur uit Dr. Vlimmen, 1978. Heeft ze veel arbeid? Nee, het laatste half uur is er niet veel meer gedaan. Maar wel goed die kop vast, hè? Ja. Als ze gaat staan, zijn we nog verder van huis. Is al lang bezig? Oh, ze hadden een uur of 4. Geen wonder dat ze geen zin meer heeft. Als jullie heikneuters bezig zijn, het beest al die tijd in tweeën te trekken. Hou even die staart vast. Daar. Hm.
Laat me los, die staart. Pak het touw. Trekken, hier naartoe. Wacht, wacht, niet trekken. Nee, niet trekken, niet trekken. Rustig. Zachtjes, zachtjes trekken. Trekken, ja. Trekken, ja. Ja. Stop. Wacht, hè. En nu trekken. Schuin naar achteren. Schuin. Trekken. Trekken. Hij haalt het niet. Hij heeft al op mijn knoot gezeten. Ja, even voor u en voor u thuis. Dat is het verhaal. Hij haalt het niet, maar het kalfje, hij heeft het gehaald, hoor. Ja, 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 ja. Wat ik zo'n lief gebaar vond, was het gerealiseerd. Of deed je dat gewoon in de opwerking? Even als het hoofdje er net uit is, dat je even zo daar overheen gaat. Nee, ik vond het ook wel ontroerend plezier. Ik had het prachtig. Heel lang niet gezien. Ja, ja, ja. Nee, kijk, dat is het mooie van het werk wat ik doe. Hè? Want ik ben geen veearts, maar dat je voor zo'n rol kun je dat allemaal meemaken. Dat, en ja, dat gebeurt vanzelf dan toch. Ik heb ook de bevalling van mijn kinderen meegemaakt, hoor. Dat was heel iets anders nog, maar dit was toch wel. Nou ja, het is hetzelfde. Het zijn er twee poten. Hetzelfde wonder. Het is toch hetzelfde wonder. Nee. Tegenhouden. Ja. Maar ja, we hebben het nu een paar keer gezien. Het blijft zelfs spannend. Lukt het? Ja. Of lukt het niet? Terwijl we weten dat het lukt. Maar... Ja, er zit ook een heel verhaal aan vast eigenlijk. We hadden twee koeien die klaar stonden te bevallen. En één hebben we dus een hele nacht bij gezeten en die vertikte het, die deed het niet. Dus 's morgens om 6 uur namen we naar huis. Ik was net thuis, lag in bed, werd gebeld. Ja, die tweede die begint met een bloedgang terug. En dan moest het zelfs tegenhouden, bevalling. Je kan de zijde niet overdoen, je kan het niet even terugstoppen. Nee. Bloed, nee. Daarom is het leuke van het werk, dat je de druk en de spanning, dan overtreft iedereen zich eigenlijk. En het blijft toch naturel. Trouwens, je bent sowieso heel erg naturel, hè, in je acteren. Je doet ook... Alle stunt zelf. Ja, tot voor kort wel, maar dat mag niet meer. Dus de verzekering mag dat niet meer. Nee, je nee, bent, de laatste... wat het dan ook voor techniek is, techniek van het spreken of de techniek van het zingen of de techniek in het algemeen, camera's, computers, noem op, dan ben je door geobsedeerd, hè? Door techniek. Ik bedoel, ik herinner me het verhaal van jou op de crossfiets, sterrenslag. Je wilde gewoon weten hoe die... Ja, kijk, als ik in mijn hoofd denk, dit kan ik, al heb ik het nooit gedaan, dan... Het is net of die computer van binnen dan bezig gaat. Dus in sterrenslag moest ik inderdaad, het was een scène, moesten we keihard met een crossfiets naar beneden en stoppen voor een barricade en dan erover springen. En terwijl ik nog niet aan de beurt was, stond te wachten. Ik dacht, oh, het is eigenlijk mooi als je dus met een bloedgang naar beneden gaat en dan gewoon tegen die barricade aanrijdt. En op het moment dat het wiel die barricade raakt, dan laat je gewoon los. En door de snelheid moet je theoretisch over die barricade heen in het zand koprol en door kunnen rennen. Maar ik had geen tijd om te repeteren en ik rijd met een ontzettende vaart en Jan Blazer, hele goede man, ja die is er helaas niet meer, maar Peter stop, met tranen stop. Die dacht, die mannen die rijdt zich eigenlijk te pletter, maar het ging goed en daarna, dat is leuk om te doen. Er wordt dus door andere mensen een half jaar op getraind, hoor, of zoiets. En dat doet hij dan even, omdat hij denkt dat hij het kan. Ik heb dus wel les gehad bij een man die... bij Cascadeur, misschien kennen de Bellisons, en het trainen over stoelen duiken, over piano duiken, zonder je nek te breken. Dus dat had ik dus wel al je gedaan. Je weet dat vallen is enzovoort. Maar dus, toch, ik zie die hoge schutting voor me, daar weer over. Laten we eens kijken, Peter, naar... want je hebt een pantomimeopleiding ook gehad, en dat merk je ook aan alles, aan jouw beweging. Je kunt goed iets isoleren en zo. Laten we eens kijken naar je eerste soloprogramma met die hele grote schoen, maat 45. Uit 78, 79, denk ik. Daar sta je als boom. Eeuwenoude eik.
Ja, bouw maar een nestje. Als je het maar heel rustig doet. Hoekoe! Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying is not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free, nothing worrying me. Nothing's worrying me. Ja, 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 super. Nooit meer gezien. Prachtig. Nooit meer gezien. Want jij lacht nu, maar ik vind het zo, ik vind het boeiend. Hè? Het is, die zaal hoor je ook niet, die is zo geboeid. Ja, dat, het lijkt ook eenvoudig dat zo staan, maar het... Dat is nou, die pantomime is wel zo, ik heb het eigenlijk al moeten afleren, want die pantomime is die techniek zo erg van, dat je allemaal van die, ja. Dat moet je gewoon afleren. Ik heb ook het idee dat nou zo werkt het bij mij althans, geldt ook net met het crossfietsen, iets wat ik denk of voel en beleef, dat kan er in mijn lichaam uitkomen, laat ik het zo zeggen. Ja. Komt het ook omdat jij dat allemaal zo doet, zoals je doet, door die doe-jeugd van jou? Toen je jong was. Dus, ja, dus als je dus een... ik bedoel, je speelde op straat, je vocht op straat, ja. je had lief op straat, je knokte op straat, je was op straat. Ja, ja. Dat is het voordeel van op straat, van mijn jeugd, altijd buiten spelen. Binnen had je niks te zoeken, binnen was alleen maar ja, eten, drinken, naar bed. En meestal moest je te vroeg naar bed. Dus altijd hup naar buiten. En op straat is er een soort, waar ik was in ieder geval, een soort natuurwet. Je was niet iets door wat je zei, of wat je bedoelde, of wat je wel eens had gezegd. Je was iets door wat je deed. Ja, en daarin bewees je of je iets durfde, of ja, dat ja. Je laf was. Maar ja, dat, daar hoef ik niet trots op te zijn. Dat schijn ik in mijn lichaam. Ik heb het lichaam gekregen, dus dat is... Nou, je hebt het toch ook niet makkelijk gehad, omdat jouw ouders van de ene dag op de andere dag even veranderden van religie, om het zo maar eens even te noemen. Ja, en als kind moest je toch mee? Ja, maar ik had ook weer een voordeel dat ik in die 50e jaren, het is in mijn jeugd, de dingen waren hoe ze waren, maar je geen punt van. Het was heel fatalistisch. Als je een klap kreeg, al wist je niet meer waarom die klap was, je wist wel waar die vandaan kwam, maar niet waarom die klap, dan dacht je, nou dat hoort, ik zal wel iets fout hebben gedaan. Dus als je buiten het spelen bent en je hoort, ja morgen moet je naar de katholieke school, terwijl die katholieke school die schoolt je uit voor de Romeinse papen, daar was je altijd in gevecht mee, dat waren je aardsvijanden. Dan toch... Dan stel je erop in, op dat nieuwe probleem. En dan stond je opeens tussen die vijanden voor het hek. En dan... Ja, want je ouders waren eerst echt socialistisch. Nou, we worden in zo'n echt zo'n socialistische buurt. Het nooddorp van de NDSM. Ja. Tuindorpenzaan. En... ja, achteraf krijg je zoveel waardering voor. Hè? Dus ja, een leuk dorp. Alleen... Ja, de een die was communist en als het mistig was, dan kreeg je door zijn astma agressieve woedeaanvallen. En oh, die paus, ik ga naar hem toe, ze zijn met mij nog niet klaar en zo. En dan rolde de hele kerk over straat. En aan de andere kant woonde iemand die heel gereformeerd was en weer een ander was heel katholiek. En ja, bij die katholieke mensen, de familie Huisman, ja, dus werd een verjaardag gevierd en gekaard en die prachtige kerstnachten. En opeens zat je ook in die kerstnacht. Ja, ik moet ook zeggen, maar ik ben er nog altijd mee bezig.
Top. Dus mijn religie is eigenlijk, toevallig moest ik er vanochtend aan denken. Ik denk, ja, wat is het? Toen ik wist dat jou toe ging, dacht ik, ja, dat is toch NCRV, dat is een christelijke ding. Wat is nou mijn religie? Mijn uiterste religie is het besef dat ik leef. In actieve vorm dan, hè? Dus niet beseffen, zin is voel, oh, ik leef en verder niet, maar ik dat leef. En dat is volgens mij de belangrijkste religie die ik ken. En die verwijzingen die ik toen op die katholieke school opeens kreeg van hierna en daar. Het was, ik kreeg opeens ook TBC, dus ik dacht, oh, doodzonde. Zie je, ik ga dood. Ik ga dood. Dat was meteen zo ingepompt. Doodzonde, dat betekent dat je dingen... Want ik weigerde te biechten. Want ik kende die paters weer te goed. En ik ga niet tegen die man ga ik zeggen wat ik gedaan heb. Dus allemaal flauwe dingen. Koek, trommel, suiker, snoepjes. Lelijke woorden gebruikt. Dus de dingen die ik echt in mijn idee fout had gedaan. Maar dat was wel zo. Vroeger was je wel zorgelijk. Daar ben ik nu veel zorgelozer. Ik zeg ook wel eens, ik ben geboren als een oud mannetje. Maar dus daar... Dus je wist van, oh, ik zit fout, hè. Ik zit fout, dus dat biecht niet gedaan. En opeens ga je slap voelen en dan wil je zitten en liggen. Blijkt je TB hebt, wist je niet, dan lig je bed voor het raam. Ik heb het al eens eerder verteld. En een buurjongetje roept van, nee, Piet, je hebt tering, hè. Dus ik dacht, je dacht, ik lig in het bed voor het raam, ik lig hier dood te gaan. Dat begint doodzonde, hè. Ik heb het zo verpest, ik heb het zo, schuldgrondelijk, ja. Hoe kwam jij op het idee om, want je had duizenden dingen gedaan, om auditie te gaan doen voor de toneelschool? Helemaal niet voorbereid ook weer. Nee. Dat moet ik even, hebben we er tijd voor? Nou, toen ik 16 was, ging de laatste keer naar de kapper, stond een advertentie bij Kapper Koning. Spelers vanaf het Openluchttheater Midsommernacht erop. Shakespeare heb ik nooit van gehoord, maar dat Openluchttheater kende ik wel. Door meisjes zag je daar wel zo altijd zo. Daar moet ik naar naartoe. En door een harde stem, luide stem of zo, denk ik, of talent, maar dat wist niet eens wat het was, mocht ik in Shakespeare spelen Oberon op mijn 16e, Midsommernacht erom. En Willeke van Amelrooy, die speelde 11, die werkte toen nog bij Shell, geloof ik, weet ik wat het was. En die had verkering met Rutger en zo kwam ik in contact met Rutger en de familie Stuyf. Het meisje wat de balletten maakte was Marijke Stuyf, ik ook bij Pa Stuyf, de vader van al die beroemde balletdansers. Ik kwam opeens een heel ander milieu. En de moeder van Rutger zei, je moet naar de toneelschool. Je moet gewoon, het is goed. Ja, zal wel. Dus, toen werkte ik om geld te verdienen in een schoenenwinkel. Dus ik ben er goed, ik belde op. Ik zeg, kan ik auditie doen? Ja, ik moest langskomen. En ik kom op die toneelschool in een zaaltje. En er zitten vier mensen achter een tafeltje. En die zeggen, nou begin maar. Ik zeg, met wat? Nou, je hebt toch wel wat... Ik zeg, nee, ik kwam voor een gesprek. Ik wil op de toneelschool. Ja, doe maar dat. Je weet wel een iets. Ik zeg, nee, ik zou echt niet weten, echt niet weten. En op de ULO hadden we ooit Vondel. Trouwens met een, ook weer een broeder, die broeder van liefde, maar met een ware terreur. Maar die wel mij complimenteerde. Maar die complimenteerde mij wel dat ik zo goed de gedichten kon lezen. Goede dictie had. Maar wel nee, daar komt er wat. Oh. Dus ze zeiden, weet je wat, ze schoot me dat gedicht Vertroosting en Gerard Vosjes voor te binnen. Dus ik ben er goed, ik doe mijn Colbert eruit en ik begin met treurt gehooggeleerde vos en fronst het voorhoofd van verdriet. Benijdt uw zoon de hemel niet, de hemel trekt, eiland. Zo moet het geklonken zijn. Nou, bedankt en tot ziens zo, nooit meer wat gehoord. Jaren later, tijdens de lunch bij het werktheater, vertelt Cas Enkelaar dat de directeur Willy Pos, ook overleden nu, maar de toenmalige directeur, die had een anekdote dat er ooit iemand in het plat Amsterdams Vondel heeft aan voordragen. En ik vraag aan Cas, wat was dat dan? Hij zegt, ja, Vertroosting en Gerard Vosjes. Over werktheater gesproken. Ja. Laten we even kijken naar dat wat jij mede opgericht hebt, ja. Met Shireen Stoker, jouw toenmalige vrouw. En laten we eens kijken naar een fragment uit het werktheater. Daar werk ik nou. Kun je je gewoon niet voorstellen als het donker is. Hé, dat gifgroen, dat hebben ze bij ons op de wc. Blijf je niet zo lang zitten. Hier bij het deurtje ga ik altijd naar binnen. De sleutel moest vandaag afsluiten. Dan ga mee weg, Theo. Wat heb je gedaan? Een ruitje. Oh, wat doe je nou? Dat deed je niet. Theo, toen is het jouw. Hé, even kijken. Even kijken waar je werkt. Even kijken waar je werkt. Doe er zo meteen een kartonnetje voor. Ruikt het lekker, hè? Stil, hè. Ik laat je alleen even zien waar ik werk. Zo. Nou, daarachter is het. Ga mee weg, Theo. Hey, make-up! Make-up! Echte groen!
kontje. Zit niet. Hey, Likkie. En werk voor de gewone man. Hey. Meer in jasjes. Oh, pas precies. Zo dan. Hey. Zag, doe je wat bont. Mooi, hè? Oh, dat is mijn lievelingskleur. Kleur bij je haar. Heel zeldzaam is het. Klokkie, hoogtewijzer die durk om. En voor jou een gouden ticketje. Oh, dat is zo mooi, hè? Mooi bandje, hè? Die schakels, dat vind ik zo machtig. Dan zak je helemaal in weg, dat is echt leer. Nu komt Becky hier. Maar Theo, eerst even gezellig maken. Zo'n kleedje hier van het lange haar Afghanistans. Het ligt daar. Oh ja! Bond, ken je voorbij het open haardvuur. Hey, weet je wat? Die zet er nog zo'n grote tafel aan steken bij. Ja. Even staan en schemel op! En ik kan je al drie standen doen, Pieter! En ik kom uit, joh, wat doe jij? Ik hou er een beetje voor de tweede net niet aan te rijden. En studio! Ja, pak cassettetjes, Gio! We zetten het draagbaar, de cassette recorder erbij! Nee, dat is allemaal goed! En hierop! Hartstikke gezellig, zo! Hey, het veel theater. Titel, wat is er aan de hand met de misdaad? Nee, ja, misdaad, ja, ja. Grote, kleine misdaad. En dit... Uit 74. Ja, ik was steeds jonger in jouw... Ja, leuk hè? Je gaat ja, ontroerend. Prachtig hè? Hoe lang heb je daar, 7 jaar ongeveer? Ik ben er 8 jaar bij geweest, ja. Ja, want toen kreeg je zoveel aanbiedingen. Ja, we werken aan een coöperatieve vereniging. Hadden we gezegd, nee, geen werk buiten de deur. We zijn verantwoordelijk voor het werk dat we met elkaar maken. En ik kan niet dat iemand filmt een ander dubbele verantwoordelijkheid. En toen de eerste 5 jaar niks aangenomen. En toen begon het in de weekends. En toen op een gegeven moment, geloof ik in de tijd van Flimmen. Of de Havelaar was het eerste. Dan zei ik, nou, dan doe ik dat in de grote vakantie. Dan gaan we in de grote vakantie naar Indonesië. En dan doe ik dan die Havelaar. En toen kwam er op een gegeven moment zoveel aanbiedingen. Toen zei ik, nou, als ik dat zo graag wil, moet ik gewoon 2 jaar uit het werkjaar te gaan. Alleen die films doen. En dan kijk ik over 2 jaar of ik weer terug wil. Ja. Hoe werkte dat werktheater nu? Precies. Ja, soms hebben mensen wel een beetje een heilig idee over, denk ik, een soort commune. We werkten van 10 tot 3 en 12 super-egoïsten, altijd oorlog, altijd... Maar we hadden 1 geheim wel, dat was dat we inclusief de verschillen met elkaar werkten. Had iedereen zijn handtekening ondergezet. Ja, ja. Dus in vergaderingen, het was in de tijd dat er overal veel vergaderd werd, begonnen we om 10 uur te vergaderen, maar iedereen wist om 12 uur, al vliegen de asbakken over tafel, al vliegen we elkaar naar de slot, 12 uur is het afgelopen en dan gaan we het werk. Ja. En dankzij dat is het zo lang blijven bestaan. Plus, mensen denken wel dat het vormingsneel was, want we maakten dingen over stervensbegeleiding, avondrood, over bejaarden, dit, misdaad, psychiatrie. Maar we maakten alles op basis van onze eigen interesse. Dus dat, over de psychiatrie, dat werd eigenlijk gemaakt op basis van onze eigen ervaring, en onze eigen jeugd en ons eigen gezin, hoe je gek gemaakt kunt worden. Of hoe gek we eigenlijk met elkaar met het werk dat er waren. Ja, ja. En op basis daarvan ontstond een stuk, en we hadden ook afgesproken, wat we spelen, zoals dit zie je ook, geen gordijnen, geen kostuum, niks, dat moeten we overal kunnen spelen. Op een schoolplein, kerk, in een verenigingslokaal, hier, kleine ruimte of grote ruimte, niet afhankelijk van al die onzin eromheen. Met gevolg dat we het ook in een psychiatrische inrichting konden spelen. Maar niet dat we eerst iets gingen maken en dan willen we even laten zien dat gekken ook mensen zijn en echt ook veel meer kunnen als je denkt. Dat was het gevolg van onze eigen interesse in onze eigen gekte. Ja. En zo, we hebben heel veel gezien van jou, maar nog niet, we hebben je nog niet horen. Ja, even, als boom zo je ook. Maar dit klinkt iets beter, want er zitten 2 accordeonisten achter. En Gerard Tolen zul je herkennen als een van de accordeonisten. En Peter Tuinman zullen we herkennen in uit Het teken van het beest, een liedje van Louis Davids. Twee ordinaire liedjes. In een nette dansgelegenheid. Vriend. Dames. Hoog in het publiek. Thans gaan we u presenteren. Het beroemde lied van de Amsterdamse chanteur Louis Davids. Louis Davids. Had je niet die mooie blauwe ogen? Nee. De begeleiding is in de handen van onze eminente accompagneurs Ey Wiekstra, Jan Hut. Had je niet die mooie blauwe ogen? Had je niet het ravenspad gehad? Dan was ik er niet meer op.
was een nummer voor mijn rustgevaar. Maar als jij mij aankijkt met die kijker, is het alsof ik in mijn diepe glijd. Dan vergeet ik alles, is een ander fout. En alles is weer voor mij. Dankjewel. Waar hield jij je nou aan vast als je in een dal zat? Of hoe kwam je eruit? Heb jij iemand die je altijd kunt bellen bijvoorbeeld? Of? Ja, mezelf. Nee, ik ben dat is ook weer het voordeel van mijn jeugd. Je was zo vertrouwd met tegenslagen. Alleen, hoe moet je dan zeggen? De meeste mensen worden opgevoed, of de jongens, meisjes, opgevoed met het idee, het moet allemaal zo goed mogelijk zijn. Het moet allemaal zo, en we houden alle ellende zoveel mogelijk buiten de deur. In het geval als iemand opeens voor zichzelf moet zorgen, als hij 18, 19 is, dan opeens ontdekt de maatschappij en het leven op zich, waar je ook bent, gewoon een harde aangelegenheid is. En dus ik heb al heel vroeg de training gehad dat ellende gewoon een onderdeel van het leven is. Dat als je fouten maakt, dat niet betekent dat je slecht, dat dacht ik vroeger wel, en nu denk ik, ellende, fouten, dat is geen bewijs dat je niet deugt. Je deugt hartstikke goed, alleen je moet er wel zelf weer een oplossing voor vinden. Ja. En dat dus, voor mij is het zo, want ik heb nogal de image van vrolijke dingen en zo. En nou, basicaal ben ik ook heel vrolijk, moet ik zeggen. Ben ik richting licht. Ik ben altijd in voor, als jij zegt we gaan morgen naar Moskou wandelen, denk ik, als ik tijd heb, dan ga ik naar Moskou. Nee, zeg, gaan we eens laten weg. Vertrouwd. En dat geldt voor het hele leven. Dus je zou kinderen van jongs nou moeten leren. Ellende, fouten is een basicaal onderdeel van het leven. Hoef je niet druk om te maken. Alleen, je moet zelf ook nog, behalve de ellende buiten de deur, ja, alles wat er in jezelf fout kan gaan overwinnen, dat moet je zelf doen. Ja. En je kan wel gesteund worden door een partner of andere mensen. Maar, en het leven is zo, zit zo knap in elkaar, dat je uit de gekste hoeken hulp krijgt in jezelf. Ja, klinkt een heilig praatje, maar ik begrijp wat je bedoelt. En ik denk u ook, toch? Dus ja, het is duidelijk. De Louis Door, dat was natuurlijk een hele eer, hè, dat je die hebt ontvangen voor je rol in Koekoeksnest. Ja, dat was het tweede. De eerste was bij het Werktheater, maar die hebben we geweigerd omdat ze collectief. En ja, de tweede was het Koekoeksnest, ja. Als we nou alles eens een beetje bij elkaar zien, want je doet zoveel en zo, ja. Ja, wat vind je zelf leuk? Nee, ga door alsjeblieft. Maar wat vind je zelf leuk? Waar amuseer jij je mee? Met niks doen. Ik heb je doet altijd wat. Ja. Als jij nou naar het scherm kijkt, waar ga je dan om lachen? Ik bedoel nu niet, hè, maar wat kunnen we voor je draaien? Zeg het maar. Nou, ik hou altijd heel erg van dingen die niet meer kloppen of zo. Dan kan ik die dingen niet misgaan. Als ik het niet dacht. Ja. Jij zit de hele middag al te hopen dat er iets mis gaat. En muziek vind ik mooi. Maar hoe ouder ik word, dat vind ik wel leuk om te vertellen waarom ik zo gehouden van de natuur. Toen ik klein was, dan ging ik vaak naar het Noordzeekrand toe of de polder in. En dan probeerde ik altijd een hond mee te krijgen. Die ging dan een beetje doen of het mijn hond was. Heel erg verwend. Dus die hond was niet meer weg te trappen bij me. Dus die bleef ook thuis. Kwam ook bij me thuis. Ik zei, ja, dat is mijn hond. Dat is een zwerfhond. Had ik het bandje weggehaald. Maar dat doe ik niet zo. Maar dan liep ik langs dat ei. En dan een heleboel jaren dacht ik, goh, het is juist een vlucht geweest dat je naar dit ei altijd ging om te zwerven. Terwijl nu, als ik de deur uit gegaan, ik loop in Monnikendam door het Hemmerland of over die polders naar Marken, of ontdek ik, nee, als kind heb ik al gevoeld, dat heeft een genezende werking, die natuur. Ja, het klinkt allemaal weer zo heilig, maar echt heel veel plezier. Nee, waarom? Dat is toch fantastisch? Ja, ik dans en drink ook. Maar we willen jou nu toch. We willen je nu toch verrassen met een verzoekfragment, want dat vragen we onze gast altijd. Ja. En ik zei het u al, je weet bij Peter nooit waar het naartoe gaat, maar dit hebben we klaarstaan. Jij houdt ervan, want je kunt lachen om als er iets misgaat. We hebben een aantal sportbloepers voor jou. Ha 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 ha
Ik heb één keer met dikke dun. Ik kwam met 40 graden koorts thuis. Als ik dit te lang zie, denk ik dat ik niet goed word. Enig. Enig. Het zit er alweer op, Peter. Oh, ja. Oh, ja. Ja, jammer. Nou, oké. Okay. Ja, het is. We hebben gezegd, het kan maar even zijn. Het is een kort. Het zijn een paar herinneringen uit een. Lange carrière, maar ik hoop over 20 jaar je weer te zien. Dat zou fijn zijn. Ik jou ook, Tim. Ja? Volgende week, dames en heren, mevrouw Josette Hagedoorn. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Ik wens u ondertussen geluk, liefde en gezondheid. Maar zoals u weet, onze gast heeft het laatste woord. En we eindigen dan ook altijd met een opmerking door jou gemaakt in dit programma. Tot slot, laten we even kijken. Mijn uiterste religie is het besef dat ik leef. In actieve vormen, hè? Oké, dank u wel. Oh, dank u wel. Krijg je nog een kus, hè? Leuk dat je daar bent. Dank u wel. Bye.